Binnenkomst van de eerste groep hengsten. In die eerste groep zijn ingedeeld nummer 2, 18, 24, 29, 41. Verder verwachten nog 46, 59, nummer 60 en de nummer 66. Je ziet het, een mooie globale indruk van de eerste groep hengsten. En dan worden ze zo dadelijk individueel beoordeeld. We beginnen deze derde bezichtiging met catalogus nummer 2. We start this third inspection with the number 2, nummer 2, de nummer 2, Keije. Keije is een hengst van de jaargang 2011. De vader Dries 421. Moeder een stermerrie van Feitse 293. Gefokt bij KOH van Dalen en mevrouw W. van Dalen in Wittelte. Eigenaar P. Okkema in Witmarsum. De juiste stokmaat is vastgesteld op 1,65 meter, 1,65 meter, 1,65 meter.
Derde bezichtiging van catalogus nummer 18. Nummer 18, de nummer 18, 18, Rinse H. Vader is Norbert 444. Moeder een kroonmerrie van Velle 422. Fokker-eigenaar WHP Hendricks in Reusel. En deze Rinse H is van de jaargang 2013. Stokmaat 1,70 meter, 1,70 meter, 1,70 meter. Hengst nummer 24 maakt zijn opwachting. Nummer 24. 24, 24 Sake. Ook een hengst van de jaargang 2013. Zoon van Sipke 450. Moederster Sport. In de moederlijn zien we de hengst Jasper 366. En Sake is gefokt bij H. Sigma in Morweg Kloosterschool. En de eigenaar A. Douche in Leiden. Stokmaat 1,66. 1 meter 66, 1 meter 66.
Volgende hengst in de derde bezichtiging, catalogus nummer 29. Nummer 29 nu. Nummer 29, nummer 29, le nummer 29, Sake van de Marne. Ook deze hengst, geboren in 2013, is een zoon van Tjalle 454. Moeder is een stermerrie van Jasper 366. Fokker-eigenaar D. van Voeken te Bolsward. Hengst met een schophoogte van 1,67 meter. 1,67 meter, 1,67 meter. Door met catalogus nummer 41. Nummer 41 in de keuringsbaan. Next stallion will be number 41. Nummer 41. De nummer 41. Ties van Bart Lehiem. En die is geboren in 2014. De vader Fabe 348. De moeder een sterpreferente Mary van Karst. Gefokt bij D. Visser de Vries en U. Visser in Wiens. Een eigendom van Visser de Spier. Stokmaat van deze hengst 1,63 meter. 1 meter 63 centimeters. 1 meter 63.
En dan nu nummer 46. Nummer 46 in de derde bezichtiging. Nummer 46. Nummer 46. Le nummer 46. Tjeerd van Gorsveld. Zoon van Onne 376. Moeder stermerrie van Beert 411. Gefokt bij FH ten Breteler in Hengevelde. En de eigenaar A. Thomassen uit Lunteren. Hengst met een stokmaat van 1,67 meter. 1,67 meter 67. 1,67 meter 67. Eerste groep, derde bezichtiging hengsten. We gaan naar catalogus nummer 59. Nummer 59 komt binnen. Nummer 59, 59, Vorst van de Heemstede. Een zoon van Beert 411. Moeder stermerrie van de hengsten Its 300. Fokker-eigenaar J.G. Peek Lanser in Houten. En de juiste stokmaat moet zijn 1,67 meter. 1,67 meter 67 centimeters. 1,67 meter 67.
En er is alweer een geweldige ambiance, dames en heren, een geweldige sfeer. We genieten van de hengst in de derde bezichtiging van ons KFPS. We gaan door met nummer 60. Nummer 60 is binnen. Nummer 60, nummer 60, le nummer 60, Tukker van de Shamrock. Een zoon van Beert 411. Moeder is een stermerrie van Ulbert 390. De fokker AG Karnebeek in Beckum. En de eigenaar J. van Tunen uit Raalte. Stokmaat ongewijzigd 1,64 meter. 1 meter 64 centimeters. 1,64 meter. De laatste uit groep 1, catalogus nummer 66. Nummer 66, dames en heren. Nummer 66, 66, 66, Deunus van de Tornwetter Lene. Een zoon van Anders 451 en een ster sportmerrie van Hinne 427. Fokkereigenaar H.J. Bos in Waaksens. Hengst met een stokmaat van 1,61 meter. 1 meter 61 en 61.
En dat waren ze dan, de hengsten, dames en heren, komen gezamenlijk binnen. Laatste overleg tussen de heren juryleden. Dan straks het beslissende woord. Welke hengsten worden uitgenodigd voor het onderzoek, centraal onderzoek in 2017. En voor welke hengsten gaat het doek hier vallen? Spannende momenten breken weer aan. Derde bezichtiging, hengstenkeuring KFPS. De eerste groep keert weer in de piste. Overigens, hengsten die worden aangewezen, zullen we morgen op de slotdag van de hengstenkeuring presenteren. Een tweetal groepen onderverdeeld. En dan worden ook de fokkers en eigenaren daarbij betrokken. Dat doen we dus op de zaterdag. Spannende muziek daarachter van de firma Kopmans die hier het geluid verzorgen. Nog een keer wat argumenten over en weer achter de jurytafel. Belangrijke stap voor de toekomst van het KFPS. Welke hengsten gaan een etappe verder? Ik denk dat de jury eruit is, dames en heren. Het woord zo dadelijk aan de heer Harry Draaier. Ja, dames en heren, ook van onze kant als jury welkom op deze derde bezichtiging. U heeft mee kunnen genieten van de eerste groep.
En we hebben ze ook allemaal nog even een keer bekeken en we zullen daar nu onze uitslag van geven. En dan beginnen we bij nummer 2 en die wordt uitgenodigd voor het verrichtingsonderzoek. Wil je hier naast me komen, want ik mijn goede dingen maak. En dan? 18 ook. Dan gaan we nu naar nummer 18. Deze wordt ook uitgenodigd voor het verrichtingsonderzoek. 24 ook. Nummer 24 wordt uitgenodigd voor het verrichtingsonderzoek. 29 niet. Nummer 29, paard die een mooie voorhand heeft. Zo iets sterker in het middenstuk. We zien ook liever dat het paard iets opwaartser gebouwd zou zijn. De stap mist misschien wel ruimte, maar heeft wel triet. We vinden hem wat te veel naar beneden lopen in zijn manier van draven. Zou hij meer oprichting en ook meer snelheid in het achterbeen kunnen tonen. Wordt niet meegenomen naar het verrichtingsonderzoek. Nummer 41 wordt meegenomen naar het verrichtingsonderzoek. Nummer 46 wordt meegenomen naar het verrichtingsonderzoek. En de uitslag van nummer 59 is dat hij meegenomen wordt naar het verrichtingsonderzoek. Nummer 60, een paard met een mooie voorhand. We zien liever dat hij wat sterker is in zijn middenstuk. Dus ook een gemakkelijk bewegend paard, met voldoende souplesse. Maar we zien toch liever dat hij meer oprichting toont. We hebben bemerkingen op de correctheid van het voorbeen. Wordt niet meegenomen naar het verrichtingsonderzoek. Dan de uitslag van nummer 66. Een paard die voldoende jeugd uitstraalt. Mooie bovenlijn toont. Maar is ietsje strak in zijn bovenlijn. Dat zien we terugkomen met name in zijn manier van stappen. En in draf, daar blijft hij te veel. Zou het achterbeen wat direct eronder geplaatst kunnen worden. Hij is wat te duwend in beweging. We hebben ook zijn lage verwantschap meegenomen. We vinden dat hij dat onvoldoende compenseert. Qua verrichting wordt niet meegenomen. Tot zover, dames en heren, de uitslag van de eerste groep, derde bezichtiging hengsten. Warm proficiat, gefeliciteerd aan de fokkers, eigenaren van de hengsten nummer 2, nummer 18, nummer 24, 41, 46 en 59. Gefeliciteerd. Invited for the performance test number 2, number 18, 24, 41, 46 en 59. Dat brengt ons bij de tweede groep, derde bezichtiging hengsten. Nieuwe collectie jonge hengsten komt in de keuringsbaan. En ik zei het, fokkers-eigenaren willen we morgen in het zonnetje zetten. Morgen is er op de slotdag van de KFVS hengstenkeuring 2 keer de gelegenheid om